staan en mij volgen. We blijven dicht bij elkaar. We houden de passen in. When the old gods created the old people, they created them with two heads, two skulls, and two faces. A private face and a public face. A face for outdoors. It's too cold. I don't understand how is it possible that people actually want to live here. I don't know what I'm doing here. In this cold and flat country. Well, they said that we were invited here by a political group. Dag. Daan Fokkema. Aken. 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 Hoi, Dukie de Vries. Dukie. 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 Ja. Geesje. Nee, wacht. Ik heb warme wijn gemaakt. Ja, ik dacht, het wordt zo fris buiten nu, hè? Het wordt echt koud. En ik dacht, misschien hebben jullie wel zin in een kopje warme wijn. Ja? Ja, nou, ik hoor geen nee, dus ik ga gewoon eens een extra. Zo. We gaan naar de uitslag. We gaan naar de uitslag. En jullie weten het, hè? Gekozen is de heer Abraham Staal. Ja! Heel goed, heel goed. We gaan naar de uitslag. Maria Louise van Hesse-Kassel, prinses van Nassau. En de kinderen van de kinderen van mijn kinderen zullen heersen als vorsten over heel Europa. Ik ben de moeder van Europa. En ik moet weten waar die onrust vandaan komt. Wat is er gebeurd? En waarom? Waarom? En wie waren erbij toen mijn graf werd geplunderd? Ik wil ze in hun gezicht kunnen kijken. O God, geef mij twee hoofden. Zodat ik ook in het gezicht kan kijken dat zij mij niet laten zien. Laten wij teruggaan in de tijd. Mijn kleinzoon Willem op de vlucht naar Engeland, hij is verjaagd. Nou, dat was mij nooit overkomen. Ik heb altijd zo mijn best gedaan om hier de boel een beetje bij elkaar te houden. En dan hebben ze ook nog de Fransen binnengehaald. Mechten, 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 mechten. Het zijn gewoon een stelletje idioten. Waar leidt dit toe? Ach, IJsinga, van harte gefeliciteerd. Ja, Fokkema, u ook van harte gefeliciteerd. Wij zijn de winnaars van de verkiezingen. Ben ik de deputé van het Franse leger? Oui. Il est drôle, lui, hein? But he really thought I was the chief of the army? Yes. I need to talk to my chiefs. I don't know, everyone keeps giving me responsibilities here, and I don't know what to do about it. Johan Willem Friese nam mij op zijn paard en ik liet hem de teugels. Maar hij stierf, slechts 23 jaar oud. En ik kreeg de teugels om dit gewest de toekomst in te leiden. Ik heb geen rust gekend in mijn leven. Ja, even. Toen mijn zoon Willem oud genoeg was om de macht over te nemen, maar toen ook hij ook stierf en zijn zoon nog te klein was, kreeg ik opnieuw de verantwoordelijkheid over dit gewest. Ik heb mijn best gedaan. Al kostte mij dat opnieuw mijn rust. En de tijd galoppeerde soms in mijn leven, maar sloeg nooit op hol.
en dat hij op hol zou slaan na mijn dood. En ik daar de gevolgen van moet dragen, dat zag ik nooit aankomen. Ik zou komen als ik jou was. Lopen jullie mee? Ja. Moesje! 8 uur. Nou, hopelijk hebben we haar mee. Doe je in staan. Daan Fokkema. Oh, en IJzeringa, de winnaars van de verkiezingen. Hey, oh. We kennen elkaar toch? Uit de volkssociëteit, waar je nog zo hoog opgaf over al je idealen van vrijheid, gelijk. Daan Fokkema is verkozen, alles zal veranderen. Oh ja? En wat zal er dan veranderen? Wij hebben nog steeds allemaal hetzelfde probleem. Honger. Ik hoor de adel in uw stem. Steunt u de goede zaak? En zou dan de Oranje steunen en zorgen dat wij geld krijgen om ons kinders eten te geven? Dat beloof ik u. Ik zal alles doen voor u en de uwe, want zonder u zijn wij helemaal nergens. Oh? En nu? Hoe bedoelt u? Nou, wat beur ik? Nou zeg, ik heb toch niks van u gekocht? Ik heb niks, hè. Ik heb zo niet thuiskomen, ik heb lege hand. Ik schaam hier kapot, ik heb zo niet bij mijn vrouw en mijn kinders aankomen zetten. En die verhongeren dus, hè, die verhongeren. Ik heb helemaal niks. En die luid, die nieuwe regering, die doet ook niks voor mij, hè? Die rijke fan met zijn mooie pak. Hè? Bussen vol met cent, ik krijg niks. Blijft hij hier, dan was hij niet. Yo! Daarin bevond zich alles regel. En zo heb ik hier, in mijn familiegraf, de eeuwige